Ik ben er wel blij mee dat er wat actie is. Dat er voor de theaters en dat de mensen zeggen van jongens, er moet wel wat gebeuren. Want oors hebben ze niks meer op cultureel gebied. Theater De Kolle in Kolm docht zelfs net mooi om de actie van de theaters. Tientallen theaters iepenen je te dwarren als kapsalon. De Kolle dwarret een boete van €4.000 net te riskeren. Bij Sjuggerlaar staat de gemeente Noord eerst best wel in beeld. En ik wil niet zeggen dat ze streng ben, maar ze ben wel van de regels. En ik wil gewoon net het noodlot tarten. En dan zoals krijg dan maar je via al je gekke kanalen om dat weer om te halen. Ja, dat wil ik gewoon net. Witteveen stiepet de actie van de oren theaters wol. Hij vindt dat de gemeente te volle onderscheid maakt tussen de verschillende sectoren. De horeca mocht een actie voeren, de kappers mochten een actie voeren, de winkeliers mij actie voeren. En nou het theater wordt bedacht, want het is voor ons heel moeilijk om een actiedeel te zetten. En dan wordt er voor zijn wij hier wel handhaven en kans op een bekeuring is aanwezig. En ja, dat vind ik eigenlijk een beetje kwalijk. Wij krijgen gewoon geen ruimte net en er wordt gewoon net ondersteund. Het is cultuur en ze denken gewoon van ja, die mensen moeten net van het leven. Maar wij moeten ook ons eigen broek ophoren. En dus moet er wel echt wat gebeuren, vindt Witteveen. Nou ja, wij, als theater, als wij puur sec theater moesten draaien, dan wie het kleerwest. Jou is een beetje ruimte, dat we wat meer speelmogelijkheden krijgen. En dan ben we zelf ook creatief om dat in te vullen en toch de halve boom wetter te houden.